In deze video vertel ik waar je op moet letten als je een schildersdoek gaat aanschaffen. Hallo, mijn naam is Bijka en aard de kunsten wil ik graag met jullie delen. En deze keer over de aanschaf van je schildersdoek. Want het maakt nogal uit of je impressionistisch of hyperrealistisch wilt gaan schilderen. En ook het formaat van je doek is van belang voor je materiaalkeuze. Nu heb je misschien al een schets gemaakt en weet je precies op welk formaat je wilt gaan schilderen. Dan heb je stap 1 al gehad. Maar waar kun je nog meer op letten? We gaan de verschillende onderdelen bij langs. Als eerste het doek. Als tweede het frame. Dat is het spierraam waarop je doek geniet is. En als derde dat zakje wat erbij zit met houtjes erin. Dat worden spietjes genoemd. En die zijn ervoor om je doek later verder op spanning te kunnen zetten. Die kunnen er dus tijdens het schildersproces direct al vanaf worden gehaald. Dan zitten ze ook niet in de weg. En die kun je verzamelen en later gebruiken als dat nodig is. Schilderdoek is er in katoen en linnen. Allebei beschilderbaar met acryl en olieverf, dus dat bepaalt je keuze niet. Wat is dan wel bepalend voor je keuze? Dat is voornamelijk de vormvastheid van het materiaal. Linnen heeft namelijk een sterkere, langere vezel dan katoen. En daardoor is het vormvaster. Wanneer kan dat van belang zijn? Als je een doek hebt van een groot formaat en je weet van tevoren dat het komt te hangen in een ruimte waar het nog alles wil gaan schommelen met een relatieve vochtigheidsgraad en de temperatuur. Denk daarbij bijvoorbeeld aan een hal of een serre waar niet altijd de verwarming aan staat en daardoor dus het doek kan gaan werken. Dat zie je vaak doordat het gaat schotelen, golven in de hoeken. Als dat gebeurt kun je het eerst een tijdje laten hangen, want heel vaak trekt het zichzelf ook weer recht omdat de temperatuur en de vochtigheidsgraad zich weer aanpast. Mocht dat niet het geval zijn, dan heb je dus nog als escape om de spietjes achter in de spierramen te tikken en het doek op die plek opnieuw op spanning te zetten. In het alleruiterste geval kun je zelfs het doek loshalen, de nietjes eruit halen en het opnieuw opspannen. Linnen is dus een sterkere vezel dan katoen. Maar je katoenen doek kan ook verstevigd zijn met een andere vezel. Dan staat er bijvoorbeeld katoen verstevigd met rayon. Dat is een soort viscose. En dat verbetert de vormvastheid al dusdanig dat een hoogkwaliteitsdoek katoen zeker kan concurreren met weer een lagere kwaliteit linnendoek. Dus neem dat allemaal in overweging als je je keuze maakt. In overweging is ook altijd te nemen het prijskaartje, want katoen is goedkoper dan linnen. Wat ook nog van belang kan zijn, is de structuur. Ga eens lekker grasduinen bij een zaak in kunstenaarsbenodigdheden en hou die twee stoffen tegen elkaar en kijk wat jij mooi vindt. Want vooral als je werkt met dunne lagen verf en je ondergrond blijft zichtbaar, dus je stof blijft zichtbaar in je beeld, is dit van belang. Welke sfeer vind jij dan het mooiste? Want het is echt een verschil hoe katoen eruit ziet en linnen. Tot zover katoen versus linnen. Maar ik wil nog even aandacht vragen voor een speciaal soort linnen. En dat is portretlinnen. Dat is namelijk linnen wat heel fijn geweven is. Samen met de eigenschap van de vormvastheid zorgt ervoor dat je een hele vlakke, gladde ondergrond krijgt. En dat is dus geschikt om een mooi portret op te maken à la Johannes Vermeer of om fotorealistisch werk te maken. Want bij schilderen kun je in gedachten houden, wil je een fotorealistisch spiegelei schilderen, begin dan ook met een spiegelgladde ondergrond. Dat scheelt al een heleboel werk. De standaarddikte van je schilderdoek is 2 cm. Maar er zijn ook doeken in omloop van 4 cm dik.
Dat zijn de 3D-doeken. Een argument om daarvoor te kiezen kan zijn is dat je afbeelding, je voorstelling zich leent om door te schilderen aan de zijkant van je doek en dat je daarmee het 3D-effect creëert. Ook kan het zijn dat je het sowieso mooier vindt als het doek hangt aan de muur, omdat het meer naar voren komt, omdat het dus 4 cm dik is. Maar dat is dus aan jou de keuze. Kom ik nu bij de kwaliteitscontrole en die kun je toepassen op welk materiaal je ook kiest. Controleer eerst de oppervlakte. Is het mooi gelijkmatig geweven? En controleer of het doek vrij is van draadjes die omhoog staan of putten en deuken. Ook is het van belang om te weten met hoeveel lagen gesso, dat is een primer, je doek al is voorbehandeld. Dat kan zijn 2 of 3 lagen. Al deze doeken zijn al voorbehandeld, want ik heb hier een stukje doek wat niet behandeld is met primer en dan kun je dus zien hoe dat eruit ziet. Dan is het logisch dat dit allemaal al is voorbehandeld. Maar de hoeveelheid lagen is wel van belang om te weten hoe je je schildersproces gaat starten. Daar zeg ik ook iets over in de video, wat je allemaal met gesso kunt doen. Maar daarover later nog meer. Draai ik het doek om, controleer dan eerst of het doek netjes is geniet aan de achterzijde van je spierraam. Is het doek namelijk geniet aan de zijkant, ja, dan kun je gaan Jenga spelen of iets anders leuks doen met je spietjes. Maar dan werkt het namelijk niet meer om je doek later met de spietjes na te spannen. Dus dat is echt een gemiste kans. Verder kun je controleren of je spielat of het spierraam netjes eruit ziet, of het gelakt is, of het een beetje degelijk aandoet. En of bij de grotere formaten het spierraam voldoende verstevigd is met een enkele of kruislat. Maar wat nog het allerbelangrijkste is, of je spierraam is voorzien van een bolling aan de voorzijde. Dat is deze bolling. Dit kun je ook aan de achterkant zien. Dat zie je namelijk doordat het doek al op spanning staat. Doordat er tussen de spielat en het doek ruimte zit. Dit is natuurlijk belangrijk voor de vormvastheid van je doek, maar vooral ook als je gaat schilderen, dat je doek niet direct tegen de spielat aankomt. Want komt je doek tegen je spielat aan, dan zul je dat terugzien aan de voorzijde dwars door je verf heen. En dat is heel hinderlijk. Dit kan zelfs een reden zijn om te zeggen dat je eerst gaat schilderen op een stuk doek. En dat later pas weer opspant op een spierraam. Vooral mensen die graag werken met mixed media, graag stempels zetten op doek of zelfs er overheen willen lopen met verf aan de voeten, is dat natuurlijk aan te raden om het dan later op te spannen. De keuze voor je doek is nu gemaakt. En kun je nu beginnen met schilderen. Dat ligt er een beetje aan. Ik noemde al, is je doek voorbehandeld met 2 of 3 lagen gesso? En wat kun je nog meer doen om je doek een flinke kickstart te geven om het schilderproces zo soepel mogelijk te kunnen laten verlopen? Hoe dat in zijn werk gaat en wat je allemaal nog meer met gesso kan doen, daarover in de volgende video meer. Wil je hiervan niets missen? Druk dan op de abonneerknop. En druk ook even op het belletje ernaast, dan weet je me te vinden als ik een nieuwe video online zet. Voor nu, tot de volgende keer.